Dat moet hard klappen. Jee. Verkeer dan bang even. Tussen god, Nikki klap hard kau. Maar had het niet klap meer hard kau. Zeg je naar harder. Tussen, die is kwaai hoe je om zo stress uit te krijgen. Van nou wat jullie strijd, jullie spelen net die game kau. Mening, dan hoeft jullie niet te betalen nie. Oh. Die is gewoon heel op lang bro. Hey, jullie is idiots kau. Jangan weg. Hey, jullie is idiots kau. Tussen ik wil ikan sa wang kau. Dat is een date. Laat het. Dan komt het moeilijk elkaar hard man. Zo warm. Nou vat video van ik en Hato. Hato win me al dit kau. Mijn kat is heel geslagen. Oké, nou, dan moet je me oprusten. Kom ik hieruit. Kom maar. Arma Taura. Oh, shit. Oké, Nou. Ik en Kelsey moet spelen, bro. Ik kan zelf niet hier komen. Ik word bang. Hij is bang. Hij. Je kan niet meer opgaan nadat je weer aankomt. Bra, ik heb mijn... Yes, die is blauw Hey, je moet nou hard kau. Blauw maandag. Kom. Bro, ik en Kelsey moet spelen, though. Oh ja, de wang is nog niet van. Hoe zien je, bro? Jesus bro. Die draai, hij nee, die nee, die draai, hij is hier binnen.